Waar worden Friezen nou echt gelukkig van? Theater gaat de komende maanden in Friesland op onderzoek uit. Wij staan hier nou bij de Cruiseoptiek, bij een van het 10 brievenbussen die verspreid zijn door Friesland. En dat is namelijk een geloksbrievenbus, omdat wij van het theater op zoek binnen naar het gelok van Friesland. Het schijnt namelijk zo te wijzen dat uit onderzoek Friesen de lokkigste mensen binnen van Nederland. Maar waarom is dat eigenlijk zo? En daarom doen we dat onderzoek. En vregen wij alle kalm, maar ik kan alle oortwerpen wat mensen gelukkig maakt. Theater nodigt alle Friesen uit om na te denken hoe wat is de gelukkigste van alle Nederlanders maakt. Ja, dit is een van de briefjes, die lees hier in de Cruiseoptiek, maar ook bij andere ondernemers in Kalm. En daar staat de vraag op waar we zo gelukkig van. Maar ook bijvoorbeeld van of het plak om die hinnen die ik gelukkig maakt. Je Kalm bij gelijks, misschien wel het ballen van de bakker hier. En die antwoorden kist inleveren hier in de brievenbus, maar kist ook opsturen op het kaartje achterop of via de website. Van al die antwoorden maken wij dan het grootste geluksgedicht van Friesland. En daar wordt dan een tour van maken, een audiokuier. Die kist dan in hun eigen dorp beleven. Hier in Kalm bij gelijks, het bent 10 plekken in Friesland. En dat wordt dan een tour die elke week op een oordorp staat met een orenvaststelling. Ik breng hier mijn geluksbriefje. En die doorkazen in die bus. En als mij doorstond een staatsloterij, dan wist net wat het winst. Maar als dit briefje erin dorst, dan wist er wist van, dat door een skofje, dan komt er een prachtig mooi gedicht. Waar mensen al je blied van worden. Nou, en wat wil je nog meer in deze tijd van corona, dat je bliede mensen hebben. Maar wat maakt het Friesen nou zo gelukkig? Nou, mij maakt het juist de liedse dingen gelukkig. Dus bijvoorbeeld kwakende kikkers, jongens. Maar ook een skin dekbed, bij gelijks de geur van een skin dekbed. Nou, eigenlijk alle liedse dingen om me heen. Met name de ervaring die ik heb in Kolm, dat de mensen dicht bij elkaar staan. En dat het een hele prettige en leuke gemeenschap is. En wat ik voorheen gewend was, grote stad, veel op reis, komt hier eigenlijk samen tot de kern van het leven. En dat is een brood halen bij de bakker, met mensen in gesprek gaan. En ondanks alle beperkingen die we nu hebben van corona, dat je je kan focussen echt op waar het toe doet in het leven. Dat is relaties, dat zijn mijn kinderen, dat is de vriendin, dat is de hond, ouders. Dus uiteindelijk dwingt het ons verder na te denken over waar het echt om draait. En dat ik heel erg welkom ben in Kolm. Dat wij eigenlijk ons thuis voelen. De mensen waarderen ons en wij hen ook eigenlijk. Onze zaken gewoon goed loopt eigenlijk. En allemaal gezond zijn natuurlijk. Hè. Waar ik blij van word, dat ben blije mensen. En het oren waar ik echt blij van word, dat is natuur. En waar ik helemaal lyrisch van word, dat is blijde mensen in een rustgevende natuur.